Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator, en we nodigen mensen uit met passie. En deze keer zijn twee heren aangeschoven van Rotary Oostburg. Met wie heb ik het genoegen? Floor Pieters. Welkom. Ik ben al een jaartje of 20 lid van de Rotary Club in Oostburg. Met heel veel plezier, moet ik zeggen. Ik ben ondernemer in het dagelijks leven, want misschien dat ik me even mag voorstellen. Pieters Media is al lange jaren op mijn bedrijf. En dat heeft natuurlijk heel lang gewoon puur zich met drukwerk bezig gehouden, maar de laatste tijd veel meer met communicatieadvies en design, vormgeving en dat soort dingen. Geboren in Zeeuws-Vlaanderen ook, in Axelooi, dus mijn hele leven al Zeeuws-Vlaming. Mijn ouders kwamen overigens uit Dordrecht, dus ik ben toch een beetje import. Ja. Maar ik voel me hier heel erg goed. En het is ook heel leuk om binnen de Rotary een hoop mooie dingen ook voor de streek te mogen doen. Geweldig, dankjewel. En aan zijn zijde? Oscar van Beest. Vertel over jezelf. Ik ben geboren in Terneuzen en mijn ouders kwamen uit Zutphen. En ik heb op de Koninklijke Academie in Gent heb ik film en fotografie gestudeerd. Daarna ben ik aan de slag gegaan bij de krant, bij de PCC onder andere. En op een gegeven moment toen het internet een beetje opkwam, ben ik websites gaan maken. En zodoende ben ik in Oostburg terechtgekomen. En ik hou me bezig met websites en met fotografie en met video en met ontwerpen maken. En wat is jouw taak bij de Rotary? Ik ben dit jaar de voorzitter. En dan wordt ieder jaar gewisseld? Elk jaar word je gewisseld. Eerst word je inkomend voorzitter, dan word je voorzitter en dan word je oud-voorzitter. Oké. En Floor, hoe zit die organisatie nog meer in elkaar? Wat betreft de doelstellingen van de Rotary, kun je er iets van zeggen? Het is natuurlijk een organisatie die al heel lang bestaat. Ik dacht al 100 jaar, we hebben net het jubileum gehad. Ooit begonnen door een ondernemer in Chicago die daar heel veel armoede zag. En nare dingen en smerigheid, vooral op hygiënegebied. Dus die zijn begonnen met een aantal collega-ondernemers om te zeggen van nou kunnen we de stad niet wat opvrolijken en verbeteren op hygiënegebied. En deze man is eigenlijk de basis geworden ooit van Rotary, want dat sprak aan, dat zagen andere mensen. Er zijn dus wereldwijd een heel groot aantal clubs. In Nederland hebben we er ook wel een paar honderd zelfs. En wereldwijd zijn er, dacht ik wel, 32.000 clubs. 42.000 clubs. Ja, nou, en bij elkaar een paar miljoen leden. En daar zijn ook wel best wel bekende wereldburgers bij. Nou, wat wil de Rotary? We proberen natuurlijk een aantal dingen te doen die mondiaal belangrijk zijn. Zoals we zijn al heel lang bezig met polio de wereld uit te helpen. Daar doen we heel veel voor. Dat is nu bijna gelukt, zou ik zeggen. En we hebben als plaatselijke club ook de mogelijkheid om binnen onze eigen regio allerlei goede doelen te steunen. Dus dat kan betekenen dat we de reddingsbootmaatschappij in Breskes of in Katzand aan een nieuwe motor of aan een boot helpen. Het kan betekenen dat we helpen met een molen te restaureren. Nou ja, zo zijn er allerlei dingen denkbaar. En we zijn natuurlijk ook wel vaak voor goede doelen een fundraise actie aan het doen. En daar gaan we dan zo meteen nog wel even iets van zien. Ja. Dus dat wil ik graag ook bekijken. En soms zijn er ook activiteiten die we met z'n allen doen. Hè. Dus bijvoorbeeld bij de Nederland Doet dag, NL Doet, gaan we met z'n allen proberen om bij een verzorgingshuis het hele plantsoen schoon te maken. Een tegelpad aan te leggen. En zo zijn er eigenlijk dan, dat geeft heel veel samenhorigheid, een hoop plezier. Je bent iets aan het doen voor de samenleving, ook in je eigen streek. Dus dat geeft wel best veel voldoening. En natuurlijk zijn er wekelijks de bijeenkomsten. Nou, dat kan misschien Oscar ook Oscar, vertel. Wat doen jullie bij, dan? Dus mag ik wel zeggen. Je bent er toch. Ik ben er toch. Waar doen jullie dat, die bijeenkomst? We doen dat in IJsendijk in het Mauritshof. En we doen dat elke dinsdagavond om 5:45, dan komen we bij elkaar. Dan is er op een gegeven moment worden de mededelingen gedaan door de voorzitter. Dus en daar ben jij nu? En dan moet ik dus even voorbereiden van wat er allemaal speelt onder de Rotary en in de maatschappij. En alle projecten waar we mee bezig zijn. En dan gaan we wat eten. En daarna is er meestal een beroepspraatje van een van de leden. Dus je krijgt ook als lid een enorme brede waaier aan informatie tot je. Dat kan zijn van een neuroloog die zijn verhaal doet, het kan zijn een dierenarts die zijn verhaal doet, het kan zijn noem maar op, iemand uit de communicatiebranche die zijn verhaal doet. Of kan het ook iemand van buiten de Rotary zijn? Dat komt ook voor. We hebben op een gegeven moment ook sprekers van buiten. We hebben ook altijd een sponsoravond als bedankje voor de Rotary. Dus dan proberen we een bekende spreker te laten komen. Soms gaan we ook naar bedrijven toe. Dan bezoeken we bedrijven. Op die dinsdagavond?
op die dinsdagavond. Na het eten of zo? En nee, dan eten we daar ter plekke. Ah, ja. En dan krijgen we daar een heel verhaal van waar zo'n bedrijf zich mee bezig houdt. En hoe word je nou lid van de Rotary? Je wordt gevraagd. Ja? Je wordt voorgesteld door 2 leden. Ah, ja. En nou ja, en als je op een gegeven moment, dan kom je langs. Hè? Dan ga je op een gegeven moment word je gevraagd om langs te komen. Dus dan ga je minimaal 3 van die weekbijeenkomsten, die mag je bijwonen. En dan komt de vraag van, wil je lid worden van de Rotary? Dan word je natuurlijk uitvoerig geïnformeerd van, over alle ins en outs wat je kan verwachten. Want er wordt wel verwacht dat je wat doet, hè, dat je de handjes laat wapperen, dat je de handen uit de mouw steekt. En ook dat je bij die bijeenkomsten bent. Ja. En je moet, is dat verplicht? Nee, ja. Kijk, het is natuurlijk wel zo... heel wel. Het is pas leuk als je regelmatig komt. Want dan ontstaat er ook een band, dan weet je ook alle ins en outs. Als je natuurlijk op een gegeven moment een paar maanden niet komt of een half jaar niet komt, ja, dan ben je ook dat contact een beetje kwijt. Ja. Dat kan je wel weer, hè, dat komt wel eens voor dat iemand een studie begint en dan op een gegeven moment een paar keer niet kan komen. Hè, dus daar kunnen we wel een mouw aanpassen, maar het is niet meer zo streng als vroeger dat je echt 100% attendance, dus aanwezigheid moest halen voor de club. Ja. Hè, dus het is echt, je kan het wel een klein beetje zelf inrichten tegenwoordig. Maar hoe wordt nou iemand voorzitter? Die wordt ook gekozen of die stelt zich beschikbaar? Of nee, dat is eigenlijk naar gelang dat je lid geworden bent, moet je erop rekenen dat je na een jaar of 10 ongeveer aan de beurt bent om voorzitter te zijn. Dat eigenlijk heb je normaal zo'n taak maar 1 keer in je hele Rotary leven. Dus bij mij ligt dat een jaartje of 6 achter me. Oscar is het nu. En we hopen natuurlijk steeds nieuwe leden te kunnen verwelkomen. Zodat we ook steeds weer dat doorlopende contact met die en een nieuwe voorzitter kunnen aantrekken. Ja, Oscar, wat trouwens ook best belangrijk is toch wel de onderlinge vriendschap hoor. Ja. We maken natuurlijk ook als club, ook in de familiesfeer, soms ernstige dingen mee. Soms ook hele leuke dingen. We leven mee met elkaar. Ja. Ik vind dat er een hele goede sfeer is in de club. Echt een goede vriendschap. Ja. Natuurlijk ben je niet met alle 35 even goed bevriend. Nee, maar de saamhorigheid in de club in Oostburg is uitstekend. Dus als het ergens klikt in een club, ben je ook in staat om wat te doen voor je omgeving. Ja. Dat is duidelijk. En dat is eigenlijk wel het geval. Dus dat is een plezier om lid te zijn van de Rotary Club Oostburg. Kan best zijn. Oscar, zijn er veel nieuwe leden dit jaar bijgekomen? Of? We zijn druk bezig met werven. Ja, en lukt dat? Ja, dat lukt redelijk goed. Want je zit toch iedere dinsdagavond, dan moet je wel van je partner of... Ja, maar je moet de mensen hebben die dat echt willen. Ja. Hè? Je moet op een gegeven moment zeggen... Kijk, het is geen, nou ben ik even aan het zoeken naar mijn woorden, want ik wil zeggen een zwemclub, maar die zijn soms ook heel fanatiek. Hè, maar het is, het is vrijwillig, maar niet vrijblijvend. Hè. Er wordt wel verwacht dat je wat gaat doen. En dat moet mensen aanspreken. En die mensen zoeken we ook. Ja, en tot welke leeftijd ben je lid van de Rotary? Tot welke, dat is in principe dat je er zelf mee stopt. En je kan beginnen vanaf je 25ste. Ja, jij bent niet, wat Probus, dat is toch... Ja, dat is echt als je helemaal gestopt bent met je werk en je denkt van nou, ik wil niet zoveel, maar ik wil gewoon alleen nog gezelligheid. Oh zo ja. Dan zeggen we wel voorzichtig van joh, zou je niet naar de Probus gaan of naar de Past Rotarians. Dat zijn dus inderdaad... en de mensen zeggen het misschien zelf ook? Er zijn er ook een aantal die zelf zeggen van joh, eigenlijk kan ik niet zoveel meer bijdragen. Ja. Ik ben ook al lang gestopt met werken, dus ik denk dat mijn tijd daar is. Dus we proberen wel een beetje actieve leden te hebben. Maar we hebben nog onze notulist, ik zal zijn naam niet noemen, die is toch al een heel eind in de 70, maar dat is nog een vrij actieve kerel. Okay. En dat zouden we gewoon een groot gemis vinden als die zou stoppen. Ja, ik snap het, ja. Ja, en dan de dames, hè? Want vroeger waren alleen maar heren lid van de Rotary. Toen ik gevraagd werd en op gesprek kwam, toen zei ze nou, er was ook iemand bij, er was een dame bij. En we waren toen met z'n 3 uitgenodigd om lid te worden, zeg maar. We kregen dan de introductie van wat Rotary allemaal was, want ik kende het helemaal niet zelf. En toen zei ze op een gegeven moment van ja, maar die dames die mogen ook sinds een paar jaar lid worden. En toen had ik echt zoiets van ja, dan was ik er ook nooit bij gegaan als dat niet zo was. Want dat vond ik niet helemaal meer van deze tijd. Maar dat heeft nog wel enige... Zijn er nog Rotaries zonder dames? Ja, die zijn er nog wel enkele. Ja? Enkele, ja? Vooral in, verre landen waar, het accepteren van dames gewoon in een sociëteit nog wat verder weg is dan hier in West-Europa. Zijn er dan ook dames van Inderwiel waar geen heren bij zijn?
Volgens mij is dat gewoon een damesclub. Dat is puur een damesclub. Ja. Zij mogen wel discrimineren, maar wij niet. Zo zit het. Zo moet je het zien. Zo moet je het zien. Nee, dat is even met een grap gezegd. Ja, ik snap het, joh. Dat is puur een damesclub, voor zover ik op de hoogte ben. Ja. En bij onze club hebben ze op een gegeven moment gezegd van, nou, dat is niet meer van deze tijd. Dat gaan we op een gegeven moment veranderen. Dat is ook al lang geleden, hoor. Dat is ook al, want hoe lang zal dat geleden zijn? Dat is ook alweer 15 jaar geleden of zo. Nou, maar voor de kijkers is het natuurlijk veel interessanter, denk ik, wat jullie allemaal doen. Ja. Nou, brand los. Floor. Nou, ik vind een van de hele grote leuke acties die we de laatste jaren doen, is dat we bijvoorbeeld in de verzorgingshuizen Emmaus en ook een paar keer al in Hoge Plaat in Breskes, hebben we een heel diner verzorgd voor de mensen op een vrijdag. Nou, dan zijn we daar gewoon om 10:00, 10:30. We gaan tafels goed zetten. Om 12:00 is het dan het eten. Wij zorgen in de keuken, die we dan natuurlijk met z'n allen veroveren, voor echt een fantastisch diner. Gewoon een 3-gangen diner. Er zijn er bij ons in de club die prima kunnen koken. Anderen die zijn goed in het schillen van aardappels of weet ik wat. Weer anderen doen de bediening, schenken een glaasje wijn. En nou, dan hebben we toch 80, 90 mensen voor wie we dan eten klaarmaken. En daar is ook een filmpje van, dat heeft ook wel op onze website gestaan. Maar, en dat wordt geweldig gewaardeerd. We hebben dan nog wat muzikale omlijsting erbij. Het wordt compleet aangekleed met muziek, zang en dans. En zullen we even naar het filmpje gaan kijken? Ja, nou, want we hebben het opgespoord en we mogen het gebruiken. Daar gaan we. Oké. Rotary is een serviceclub. We zijn er om mensen en maatschappij te dienen, zoals dat mooi heet. Vandaag hebben we de handen uit de mouwen gestoken om iets te doen voor bejaarde mensen hier in de regio. En het leek ons een leuk plan om voor hen te koken en een heel mooi diner in elkaar te steken. De Rotary is een instantie die doen alles wat. Voor alles doen ze wat. Welke instantie het ook is, ze doen voor alles wat. Weer iets gepresteerd wat niet dagelijks voorkomt. En dat vind ik fantastisch. Ja, je krijgt wel eens een etentje of zo, maar dat is gewoon afgerond. Dit is echt heel leuk. Ja. En muziek en... Ja, echt. Het smaakt er nou meer. Ik zou zeggen, het is voor een herhaling vatbaar, maar niet voor volgende week, hè? Een applausje. Nou, een prachtig gebeuren daar in de Hoge Platen, hè? Ja, geweldig mooi. Genieten, dat is echt genieten, hè? En Dankbaar werk. Het is leuk dat je met je hele club daar wat kunt doen eigenlijk, hè? Ja, heel tastbaar, ja. Goed, Oscar. Behalve dit project zijn er nog andere projecten? Er zijn tientallen projecten, maar ik ga er een paar noemen. Truckrol bijvoorbeeld hebben we. Truckrol? Ja, en wat is dat? Een truckrol is een tocht van vrachtwagens waar geestelijk gehandicapten kunnen meerijden op een dag. Dus die worden in die vrachtwagens meegenomen door een tour door heel Zuid-Vlaanderen. Soms door het oosten, soms midden, soms het westen. Ja, ik heb zo verschillende keer gezien. Ja, dus dat doen we niet alleen geldelijk ondersteunen, maar soms ook met de organisatie. Dus om te helpen met het parkeren of het inladen of wat dan ook. Dus dat is de truckrol, dus dat is heel concreet. Dat hebben we ook gedaan met 4 gezamenlijke Rotary-clubs in Zuid-Vlaanderen. Dus Westdorpen, Zelzaten, Hulst en Terneuzen en Oostburg. Die hebben toen een behoorlijk bedrag bij elkaar gedoneerd, zeg maar, zodat ze, want zij konden eigenlijk niet verder en nu kunnen ze weer een paar jaar verder. Dus dat vinden we gewoon ongelooflijk belangrijk. We hebben op een gegeven moment een lift in Breskes neergezet voor de KNRM.
We hebben de reddingsbrigade geholpen met onder andere, niet alleen, maar ook met andere serviceclubs om een nieuwe boot te kunnen aanschaffen. Laatst hebben ze allerlei reddingsmiddelen kunnen aanschaffen om te trainen. Dat doen ze hier in het zwembad hierachter. Er is de restauratie van de kerk in Groede hebben we ondersteund. Het oorlogsmonument in Breskens hebben we ondersteund. We hebben voor zorgboerderijen hebben we het een en ander gedaan in de regio. Soms kleine projectjes, soms grote projecten. We hebben het Vlielandkamp Kind. Dat zijn kinderen die op een gegeven moment het wat moeilijk hebben. Die kunnen een week naar Vlieland. Die worden weggebracht door de 2 Rotarians. Die worden daar volledig verzorgd en ondergebracht een week. Zelfs ook 10 dagen. Zelfs 10 dagen, zelfs nog iets langer. Worden ook weer opgehaald en netjes bij de ouders afgegeven. Kortom, er is zo verschrikkelijk veel te vertellen over de Rotary. En er zijn zo verschrikkelijk veel diverse projecten in binnen- en buitenland. Ja. Dan helpen we nog studenten in Peru. Studenten in Nepal. In Nepal. Ja. En we hebben nog een project in Kenia. En nog een project in Kenia. Ja. Okay. Ja, en Ethiopië staat voor de deur. Dus. Nou, en wat ook heel merkbaar was natuurlijk op 31 augustus 2019 de lange strangentocht. Dat is de grote knal. En toen ik dat woord voor het eerst zag, Floor, ik dacht, wat is dat strange? Maar dat is het helemaal niet, hè? Nee. Vertel, wat is de strangentocht? Het is zo zeer Vlaams als wel. De lange strangentocht is een goed idee dat op een gegeven moment ontstaan is, al pratend van wat gaan we nou doen om weer middelen bij elkaar te krijgen, fondsen te werven. En toen zijn een paar van ons tot het idee gekomen van nou, als we nou langs ons mooie strand van Breskens tot Ritterrangement Katzand een wandeltocht zouden organiseren langs alle strandpaviljoens. En die laten we ook meedoen en dat zijn dan gelijk stempelposten en we organiseren wat op die paviljoens zodat er wat leuks en wat vertieren te beleven is. Dan zou dat misschien wel eens een succes kunnen worden. Nou, welk was de eerste keer? Welk jaar? Dat was 9 jaar geleden, dus in 2011 dan denk ik. Ja, 2011. En toen hadden we dus de eerste keer 300 lopers. Ja. En dat viel een beetje tegen, maar het was genoeg om te zeggen van nou, we gaan het volgend jaar weer doen. Ja, en toen? En toen waren het er 500. En zo groeide het gestaag, want het is gewoon een doorslaggevend succes gewoon. Als je ziet hoeveel mensen er bij die bussen staan op de parking in Breskens om dus naar de Zwin gebracht te worden, dat Zwin. En van daaruit lopen ze dan dus naar Breskens. En nou bij Bas is de ontvangst. En is het altijd? Ja, dat is in de praktische zin. We hebben ook andersom gelopen, maar het is handiger toch blijkt aan alle kanten om van Ritterrangement naar Breskens te lopen. Ja. Nou ja, en het is gewoon, of je nou slecht weer hebt of goed weer eigenlijk, Jan. Het is altijd gewoon een succes, want die wolkenluchten, een onweersbuitje. Ook als de warmte is, dan is er wel een zeebriesje. Het is super gewoon. Ja. En dan ben je, je ziet dan de kust op een hele aparte manier. Je gaat ook door wat plasjes, door wat water. Je kan over het harde zand gaan of over de duinen. Er is amusement, je kunt wat eten. Het is gewoon een hele blije, vrolijke dag. We delen appels uit op de ene plek. Ja. Verderop krijgen ze bananen, is er weer een plus supermarkt of een Jumbo die weer uitdeelt. Ja, gewoon allemaal leuk. En 2100 mensen hebben meegedaan? Dit jaar, ja. En de 2 goede doelen, welke zijn dat dan? Dat was de belevingstuin van Stichting Tragel voor het dagopvang in de Schelp. Ja? Dus die hebben een belevingstuin een cheque gegeven van €7000. Zo. Zodat ze de inrichting van die tuin voor die mensen met een beperking kunnen dan, die krijgen dan bloemen, die krijgen een houten stellage. Dat is om aan te voelen, om te prikkelen, om daar wat te kunnen beleven. Ja, en de tweede? Om de zintuigen te prikkelen, zeg maar. En de tweede is de sportkooi hier naast het Zwin College, dus hier vlak naast. Ja. Die wordt aangelegd en daar hebben we ook een bijdrage aan gegeven van €7000. Nou, ik heb een drone-opname gezien. Zullen we er even naar gaan kijken? Ja, dat is wel leuk, ja. Ja, het duurt wel lang, maar ik vond hem zo mooi. Klein stukje. Een klein stukje, nee. Ja. Oké, nou even kijken. Helemaal.
Nou, dat was echt een hele mooie film. Wie heeft die film gemaakt? Nou, die film is gemaakt door Jurgen Buizen van Ja. Fresh Frame. Die woont in Ede, die maakt prachtige video's. En die heeft die dag alles gefotografeerd en op de video gezet voor ons. En eigenlijk was hij niet van plan om het op de video te zetten, maar hij had toch zijn drone, hij kon het niet laten, had toch zijn drone mee. Dus die heeft dan gezegd, nou ja, dan ga ik ook maar vliegen. Schitterend. Dus prachtig filmpje, ja. Zeker. Nog een slotopmerking over de Strangentocht, Floor. Ja, we hebben natuurlijk de komende jaar de 10e, dus daar gaan we hopelijk weer opnieuw een enorm succes van maken. En we zijn bezig om een paar zeer prominente mensen te vragen om mee te wandelen. Dus dat wordt ook nog wel een kraker. Zo. En maar we zitten bijna gewoon aan het maximum van onze capaciteit. We hadden nu 2187 wandelaars. Zo, gefeliciteerd. We hopen 2500 kan ook nog wel, maar niet ongelimiteerd. Want dan kun je ze gewoon niet allemaal op tijd er krijgen. Maar het is zo ontzettend leuk om te doen, ook met alle clubleden. Iedereen is ook nodig. De vrouwen van de leden, de mannen van de vrouwelijke leden. Eigenlijk wordt iedereen zo'n beetje geacht om op de laatste zaterdag van augustus hierbij te zijn. Want we hebben gewoon iedereen nodig, zelfs soms de kinderen van een aantal leden. Ja. Dus, prima, mooie succes. afsluiting denk ik. Hè? Ja, schitterend. Goed, dan gaan we het hier mee afsluiten. Beste kijkers, nou dit was weer een aflevering van Scheldemondig. Zeker aan de monding van onze mooie Westerschelde. Mensen die zich inzetten voor de maatschappij. En natuurlijk daar zelf ook veel plezier aan beleven. Want zo is het toch in Floor? Ja, zo is het. Ja. Zullen we het daar wel laten? Oké. Dankjewel hè. Ja. Goed, dankjewel.